Hi, ik ben Amber en vandaag zijn we op het leukste familiefestival Plush in het Toon Hermans Theater in Sittard en ik neem jullie mee. We moeten hier heel stil zijn, van hier is de stilte stormbaan. Ik ga nu even proberen of ik heel stil kan zijn. En daarna gaan we door naar de volgende. In ieder geval, hier zijn dus Monster Trucs voor Max en de Maxi Monsters. En dan wordt hier hard gewerkt om op 2D en 3D allemaal coole maskers te maken die de monsters dragen. Dadelijk is hier de Peter Pan voorstelling en ik ben erg benieuwd naar hoe dat avontuur gaat aflopen. Nou, wij vinden het hartstikke belangrijk dat we veel voor de jongsten doen, omdat ja, dat is de toekomst natuurlijk. Dus dat zijn onze nieuwe bezoekers, maar ook onze nieuwe makers. Bedankt dat jullie er waren. Tot volgend jaar bij een nieuwe editie. Wij dansen nog even door. Okay, ready? Down by bang.